Kees van der Werf, ik ben 28 jaar en ja, ik werk hier nog 61 jaar. Ik werk er altijd een hobby best. En ik wil er graag een beetje zo op die manier trots zijn. Dit spel, dat zwaar ik me een beetje, dat komt binnen en dan ben ik het in die vakjes. Ja, zo skal ik hier wat om, dat vind ik prachtig. Ik ben in mijn kamer als jongetje van zo'n neer van Amerschool. En ik had die altijd doen, griezelig net zijn hoor. Ja, dat is mooi hè, dat hebben we bij Sjoerd. De belevers toen praten. Iedereen kwam er. Ja, de koerste mensen privé ook praten. Hè. Die heeft mij maken, mijn vereniging, boeren, wat ik maar. Dus weer heel hartstikke makkelijk. Ik heb een prachtige titel. Ja, en toen kwam de televisie. Op de bergen antenne zetten op overal plaatsen en overal. En nee, die kwam de gazen eerder, dus muurkachels, onsleur en kachels. We moesten met van alles altijd. Je had alle ontwikkelingen eens mooi maken op dat moment. Ja, heel veel ontwikkeling meemaken. En toen kwam ik in een renovatie, daar heb ik een heel schoft hier neerzetten. En dat vond ik een prachtige tijd. Het trof alle soorten mensen en ja, die zijn protten wel onder de wagen. Wat ik geleerd heb, nou, werk, installatiewerk en het sociaal vlak met de klanten meer. Hoe de behandeling was, hoe die benadering was. En hoe het fatsoenlijk bleef met zijn klant. Ja, hoe was dat? Nou, gewoon rustig bleef. En net hoe het joer of net blikken let, eigenlijk het zes. Dus dat had het mij al niet bijgebracht. Ja, dat is mooi dat hij dat altijd nog doet. Ben wie is mij? Ja. Het is altijd verleurig. Dus, en herom en zo ook, dat is mooi mijn naam. En steeds je net eens van, nou, kijk eens nou 28, het had Nee. wel een keer mooi best. Nee. Nou, hij komt hier een maaskoft in de weekend ook nog niet. Gewoon gezellig, ik ben de koffie. Toen was ik 64 in de Verenigde Baar van wat was het? Ik zei, ik moet wel terugwerken. En dat voor hele dagen. Je kon er net loslaten. Ik kon net loslaten, nee. Dat gaan we afpraten dat ik je vrede man nooit kom. Ik zei, ik verradig iets. Ik zei, dat is gewoon een hobby voor mij. Hoe lang ga je nog terug? Ja, zolang ik een beetje zoen ben. Toen ik zei hier op kantoor, ik zei, er zijn 3 dingen. Ik zei, je moet zoen werden, je moet het mooi vinden. En je moet vinden dat je goed, dat het goed vindt dat je bent. Dus ik moet nog net het paard rennen.